Hallo allemaal, in deze tekenles gaan wij, moet ik zeggen, een waterval natekenen. Ik ga dit namelijk doen samen met Smoothie77. En we hebben elkaar leren kennen via YouTube. En Smoothie tekent hele fraaie landschappen en dat soort dingen. Dus check hem ook even uit. Maar we gaan nu eerst aan de slag dus met die waterval. Wat ik gebruik is een wit pastelpotlood en een houtskool. Woodless charcoal staat hier. Je kunt dus ook allerlei soorten houtskool gebruiken. En ik teken dan deze waterval na. En je kunt dus kiezen om hem in zwart-wit uit te printen of in kleur, net wat je wil. En ik gebruik voor deze tekenles gekleurd grijs papier. Je ziet hier, je hebt ze in verschillende gradaties. Alleen waar je dan wel even op moet letten is om de achterkant te gebruiken. Ik vind dit te grof. Dus de achterkant van het papier is veel gladder en dus idealer voor het tekenen. Als je maar zorgt dat je een midden grijs papier gebruikt. Oké, we gaan aan de slag. En heel veel plezier alvast. Oké, nou, dit is dus die waterval. En ik gebruik hem als een aanleiding voor het maken van de waterloop. Dus het effect van al dat water. Aan de hand van een houtskool, zoals ik al zei. En een pastel, wit pastel. En het mooiste is inderdaad om dus dat middelgrijs papier te gaan kiezen daarvoor. Want het is erg mooi om te zien hoe dan dat houtskool zich vermengt met het witte pastel. Wit pastel en het zwarte houtskool tezamen met een middelgrijs papier gaat dus een speciaal effect geven. Waardoor je dus heel mooi die waterloop kan tekenen. En het wit gebruiken voor dat water. De opzet doe ik met het houtskool. Ik zet mijn foto neer voor me. En die gebruik ik dan als referentie. Dus als aanleiding voor het tekenen van die waterval. En het zal ook leuk om... Ja, zijn om te zien hoe Smoothie dat dan doet met grafiet. Dus vind je het moeilijk met houtskool of wil je het ook eens in grafiet proberen, dan kun je daarnaar kijken. En houtskool werkt gewoon heel vlot. Het is heel snel medium. En je kunt daar makkelijk echt van die keistructuren, van die stenen en rotsen mee tekenen. En het werkt ontzettend vlot. Veel vlotter dan grafiet. Hier teken ik heel dunnetjes dus die lijn van de waterval. En ik skip een stukje, want de opzet is eigenlijk heel ruw. Eigenlijk zorg ik ervoor dat ik dus dat zwarte houtskool op dat papier krijg. En hier dus waar het water over de rand gaat komen vallen, zet ik ook een klein beetje houtskool erin. Je zult zien straks hoe mooi zich dat dan kan vermengen met het witte pastel. Linksboven zie je Smoothie aan de gang met grafiet. En ik dus hier met het houtskool. En je ziet hier bijvoorbeeld heel mooi dat ik ook alvast schaduw inzet onder de voorste stenen. Van mijn onderwerp. En ik wijk redelijk af van de tekening, of ik bedoel van mijn voorbeeld zelf. En hier rechts teken ik wat takken, zeg maar overhangende takken erin. En probeer ook niet je te sterk te houden aan je voorbeeld. Laat het een aanleiding zijn voor het creatieve proces. En inmiddels heb ik dus dat witte pastelpotlood gepakt
En je ziet nu, zeg maar, die weerschijning die dus op dat water valt. Waterval. Waterval. Dus dat je dat perfect kan uittekenen met dat witte pastel. Ik begin van bovenaf. Dus echt, je ziet daar de oppervlakte van dat water. Die dus over de rand heen valt. En dan heb ik dus die lijntjes met dat zwarte houtskool ingezet. En daar laat ik als het ware dat water opvallen. Dus eigenlijk het enige wat je hoeft te doen is het volgen van die waterstroom met dat witte pastelpotlood. Nou, dat water is natuurlijk niet overal even wit. Dus hier zie je dat ik hem niet zo hard aandruk. En puur op die stukken waar dus het water de meeste reflectie pakt. Daar kan je dan wat harder drukken op dat pastel. En je krijgt dus automatisch, doordat je een middelgrijs papier gebruikt, krijg je dus al meteen gradaties in tinten grijs. Ik ben hier onderaan beland. En daar verspreidt het water zich dus in het in de rivier beneden of het grote meer beneden waar die uitkomt. Zo stel ik me dat voor. En je ziet dat ik af en toe een stukje skip, want het spreekt voor zich eigenlijk. Maar ook in die rotspartijen zelf kun je dus met dat witte pastelpotlood doortekenen. Je ziet dat het witte pastel vrij makkelijk over het houtskool heen gaat. Je kunt dus ook hele kleine, dunne stroompjes intekenen. En hier vanaf deze kei bijvoorbeeld alles naar beneden toe. Die voorste keien heb ik eigenlijk een beetje zelf verzonnen. Dat vond ik gewoon een mooi effect om deze tekening uit te buiten als het ware. Dus ik gebruik de foto wel degelijk als een aanleiding. Maar doe er ook mijn eigen ding mee. Dus ik hou me niet strikt aan de foto. En eigenlijk vermeng ik dus een beetje dat houtskool met dat witte pastel. Hier voor die tak rechts die overhangt gebruik ik het. Maar ook dus voor de lucht in de achtergrond. En die achtergrond vervaag ik flink. Ik wil dat dat helemaal ver weg lijkt en dat dat wijkt naar achteren. En uitwrijven is dan een goede optie. En daarna kun je er uiteraard weer overheen. Ik heb hier het houtskool weer te pakken. En ik wil daar ook een beetje een dikke boom in zetten. Om het plaatje zeg maar wat spannender te maken. En ook door het gebruik van het houtskool en het witte pastel krijg je een heel extreem zwart-wit effect. Dus je tekening wordt heel sprekend daardoor. Ik zorg dat de donkerste schaduwen, zoals hier onder die keien, dat die dan ook echt super, super zwart zijn. Dus dat is heel dicht van voor. Dus ik wil dat echt eruit laten springen. Die twee keien. Het water vooraan, waar het water zeg maar dieper wordt, dat maak ik ook weer donker. Dus daar gebruik ik allemaal weer dat houtskool voor. Linksboven zie je Smoothie aan de gang. En je ziet dat hij werkt veel preciezer en heel
Ja, strak houdt zich ook meer aan de foto, terwijl ik veel meer afwijk van de foto. Dus zeg maar het speelse met het houtskool, wat veel grover werkt, net als pastel werkt heel grof, zo kun je met grafiet juist heel fijntjes werken. Ik vind het allebei prachtige technieken. Deze is wat wilder, wat ruiger. Maar het leent zich allebei. Dus of jij nou grafiet wil gaan tekenen of juist zegt van nou nee, ik durf het wel een keer aan met het houtskool en het pastel. Dan is dat dus ook een optie. Het maakt mij in principe niet veel. Ik vind het allebei leuk. Hier krijg je lekkere zwarte handen van. Lekker ruig tekenend en schetsend. Zoals ik dat zou doen als ik ergens ben en vlotjes een tekening wil maken van wat ik ook maar wil. Je ziet, je kunt hem nog heel ver uitwerken. Je kunt daar ook nog hele kleine detailtjes in tekenen. En zelfs met een houtskool kan dat nog redelijk lukken. Met grafiet kun je veel gedetailleerder tekenen eigenlijk. Goed, deze techniek is ook erg leuk. Heel veel plezier ermee en kijk ook even wat Smoothie ervan maakt. En ik hoop jullie uiteraard weer te zien in een van mijn andere tekenlessen. Tot de volgende keer. En groetjes van Lieneke en Smoothie.